Daar komt hij. Het beeld kon zaterdagochtend bijna niet sterker. In winterse omstandigheden werd tijdens een sneeuwbui de speeltuin op een sneeuwklokje officieel geopend door wethouder Aik Busser. Het idee voor de opfrisbeurt ontstond bij de organisatie van het pleinfeest. Tijdens een avond dat we met het pleinfeest bij elkaar kwamen voor de pleinfeestorganisatie, hebben we met een aantal moeders en vaders hebben we erover gehad van misschien is het wel een leuk idee om wat uit te breiden. En toen hadden we het eigenlijk allemaal te druk en allemaal hadden zoiets van nee, dat gaan we niet doen. En later heb ik bedacht van misschien is het toch wel leuk om dat te gaan doen. Dus ik dacht ik ga eens kijken hoe ver ik kan komen. Nou, met dit als resultaat. Ondanks de sneeuw en de kou durfden sommige kinderen het toch aan om de warme schminkwagen te verlaten en de nieuwe toestellen te proberen. Een half jaar later dan gepland, want de bedoeling was dat het speelveldje al op Burendag in gebruik zou worden genomen. In september waren de speeltoestellen er nog niet, want het bedrijf wat de speeltoestellen zou leveren dat is failliet gegaan. En het was maar de vraag of we de speeltoestellen terug zouden kunnen krijgen, ja of nee. En uiteindelijk is het november zijn uiteindelijk de speeltoestellen geleverd. En dat was niet de enige tegenvaller. Onder andere het zand moest worden vervangen door kunstgras of tegels die 2 keer zo duur waren. Kim van Wees moest dus flink lobbyen om het financiële plaatje opnieuw kloppend te krijgen. Je hebt sponsoren nodig, je hebt geld nodig om dit te kunnen realiseren. Dus daar gaat de meeste tijd in zitten om mensen te vragen om geld te doneren aan je. Maar voor de kinderen die wonen aan de Sterrenmuur, Celine en het Sneeuwklokje is het nu hopen dat de lente niet meer lang op zich laat wachten.